Spana begin. Salali boy. Say, Spata, Satang, Spana bomb, one time. 1-1. Satang. Ja. Kijk, dit is voor jou, man. White, Nilly Bootje, cool, wie jou mijn broertje je ziet doen, dan die big boss. Al je broertjes wat ze eten zijn op liskos. Als BG het doe niet dan, ik hou van fucking Bavana. Als ik kom, alle rappers wit is aan BG niet dan. Doe nou niet dan binnen aan mijn fucking tekirana. En jullie rappers wit, ik stem ook nog niet voor Bavana. Bavana, ik lijk van mijn diva en ik is BG. Jullie rappers rap van Lydia. Als je maar net komt op een maat, zij gaat dan een bang raak uit zijn maat. Want ze gaat dan nummer 8, je kijkt uit zijn zes. Ik is heel wacht, ze is te laat. Oos gaan het eerste komen op die battle. Oos gaan jou rettel, want ons is aan bedat na. Samen mannen fit, ons is van die kust na. Bannen je plek, ons zal zak op je dak na. Samen mannen vast, kijk, oos aan maat. Als je maar net uitkomt, als laat ons ook klaar. Samen op elkaar praat, na je is van waar. Leen jas, vuist, gaat ons jou maat. Met elkaar praat, na je, oos gaat te wijsten. Als je maar net uitkomt, leen we zijn oysters. Als je maar net vuist, wie is aan ons? Oos ga je klaarmaken, als ons aan net komt na. We zijn ook kom no, we zijn nog lier, ja die hele stapbom no. Zaten zijn nu kom no, kijk je aan mij baro, gaan we zijn nog top no. Kijk je, klamo zijn nog spice up, gaan we zijn net die fucking wereldwijd. Kijk je ja, Zamoen, kijk we zijn wereldwijd. Kijk je ja, we zijn wereldwijd. Kijk je ja, mijn baro, we zijn wereldwijd. Lijkt hij wel bij jullie maar ons, man. Ja, Lijkt hij wel bij jullie maar ons, kijk je. Hier nog wat ik wil zien. Nooit die king aanvatten. Ik heb nog nooit op iets gebreken. Voor het ding wat ik nou niet eens fucking heb. Mijn broertje is zo zijn lijkt iets, is zo zijn titty. Ik kan zien zijn nog en mami is zijn titties. Als BG kom ik denk je zo spaghetti. Ja, dan mijn broertje is met mij gekletst. Van BG kan ik nu niet. Zij zal aan ran, ik zal laten gelijk.